Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik heb weer een Action Shoplog voor jullie. Ik weet dat deze shoplog best wel kort komt op de vorige shoplog, want die is nog niet zo lang geleden. Maar ik ging spontaan naar de Action toe. Normaal kom ik niet zo vaak bij de Action, moet ik dat echt plannen. En dit keer was het echt een spontane actie. Ik kwam langs de Action, er was tijd. En ik ben naar de Action gegaan. De vorige keer dat ik bij de Action was, greep ik best wel mis met heel veel spullen, zeg maar, die ik wilde hebben. En dit keer had ik echt geluk. Dus ik heb best wel weer een tas vol met spullen. En ja, ik dacht, ik ga er gewoon weer een shoplog van opnemen. Want ik vind het zelf altijd super leuk om dit soort shoplogs te bekijken. En ik vind het gewoon ook weer leuk om jullie te kunnen laten zien wat ik bij de Action heb gekocht. Dus mocht je benieuwd zijn naar de spulletjes die ik bij de Action kocht, zou ik zeker zeggen, kijk even gezellig mee met deze video. Ik zal de prijzen van de producten weer eventjes in beeld zetten, want dat vind ik gewoon makkelijker dan zoeken op een bonnetje. Dan ga ik even beginnen met een item wat niet in de tas paste, wat je hier al ziet staan. En ik ben misschien nog wel het allerblijste met dit item. Het zit namelijk zo, ik zag een paar maanden geleden zag ik een Action Shoplog van een YouTuber en die had dit item gekocht. En ik dacht gelijk, wauw. Dit item dat wil ik ook echt in mijn nieuwe huis hebben. Ik vind het, vond het zo tof eruit zien. Dus er startte een hele zoektocht naar dit item. Maar omdat dit item in verschillende patronen verkrijgbaar was, greep ik eigenlijk elke keer mis. Door het patroon die ik wilde hebben, hadden ze niet. Er zijn zelfs anderen voor mij wezen kijken in Actions om te kijken of ze dit item konden vinden. En niemand vond het helaas. En ik had de zoektocht eigenlijk al een klein beetje opgegeven. Want de vorige keer dat ik bij de Action was, zag ik het helemaal niet meer. Ja, dat kan. Weet je, Action heeft een wisselend assortiment. Dus de kans dat een product weer verdwijnt is gewoon best wel groot. En dit keer liep ik weer langs die afdeling. En ik zag 3 dozen staan van dit item. En ik ging eigenlijk, ik dacht, nou weet je, ik kijk gewoon even tussen of het patroon er tussen staat. Hoe groot is die kans? Waarschijnlijk heel klein. En toen zag ik het patroon wat ik wilde hebben. En ik heb het gelijk gepakt. En ik heb het dan over dit glazen tafeltje met een printdesign. Nou, ik wilde per se de marmerprint, deze. Maar ik zag elke keer alleen maar deze print staan en deze print. Ik zal het eventjes eruit halen. De doos is al helemaal stuk, maar het is verder helemaal compleet. Ik zal nog wel even een overview laten zien, maar het gaat om deze plaat. Ik wilde per se marmer, het is van glas. En dit is dus gewoon een tafeltje, een leuk bijzettafeltje. En ik zag het dan helemaal staan in mijn huisje. Dus toen ik het zag, kon ik het absoluut niet laten staan. Dus ik heb hem ook gelijk meegepakt. En ik ben hier echt super blij mee. Dit is een tafeltje van 40 bij 40, dus niet een heel groot tafeltje. Maar bijvoorbeeld wel heel leuk om misschien een plant op te zetten of wat dan ook. Dus dit tafeltje in de marmerprint, dat is het item waar ik lang naar op zoek ben geweest. En die ik nu eindelijk heb kunnen kopen, dus ik ben er heel erg blij mee. Kocht ik ook even haarverf. Die had ik de vorige keer vergeten. Daar ben ik straal voorbij gelopen. Heb er niet meer aan gedacht. En nu dacht ik er weer aan. Ik dacht, ja, ik ga hem nu meenemen. Dit is de parel. De laatste tijd hebben ze alleen nog maar deze kleur. Maar die past ook eigenlijk wel bij de kleur die ik altijd gebruik. Dus dat was prima. Dus dat is weer eventjes een doosje met haarverf. Even kijken hoor. Ik kocht een aantal essentials die ik wel vaker kocht. Ook weer eventjes zaagsel, want die is bij de Action gewoon best wel goedkoop. En ja, met een konijn heb je dat nodig. Dus ik dacht, ik neem gelijk ook weer eventjes een nieuwe zaagsel mee. En dan was er nog zo'n item dat ik eigenlijk altijd wil kopen. En dat zijn de trekbandzakken met lavendelgeur, omdat ik die gewoon heel erg lekker vind. En die vind ik heel fijn om te gebruiken bij het verschonen van de kattenbak. En ze ruiken gewoon heel lekker. Dus ook weer even een nieuwe trekbandzakken met lavendelgeur. Dan kocht ik dit rekje. En dit rekje dat kun je, staat hier, dat kun je op je afwasbak leggen. En daar kun je dan bijvoorbeeld mokken in doen. Ik heb helaas geen vaatwasser. Dus ik ben echt afhankelijk van een afdruiprek. Maar een afdruiprek is niet super groot. En toen ik dit zag, dacht ik, goh, dat is wel super handig. Want dan heb je net wat meer opbergruimte. Ze hadden hem in het wit en in het grijs. Ik dacht, ik neem een grijze, want ik heb ook een grijze afwasbak. Dus ik dacht, nou,
dat komt wel goed van pas. En ik weet alleen, ik hoop wel dat die past. Want ik heb een ronde asbak volgens mij. Of een vierkant. Nee, wel een vierkant. Maar deze ziet er wel iets groter uit. Maar ja, je kunt hier gewoon wat dingen inzetten. En dat lijkt me wel gewoon heel erg handig. Dus hoe noemen ze dit eigenlijk? Een excellent houseware. Nou, dat zal Merkel zijn. Maar dat is dus dit mandje. Dan kwam ik nog echt een super handig item tegen. En dat is deze tabletstand. Dit kun je... Ik zal hem er even uithalen. Ik heb een tablet en ja, als ik daar... ik kan daar ook op televisie kijken, want dat kan via de app, zeg maar. Maar het feit is, ik heb bijvoorbeeld geen televisie in mijn slaapkamer. En soms vind ik het best wel lekker om vanuit bed televisie te kunnen kijken. Alleen, ik vind het dan niet fijn om mijn tablet op schoot te houden. Dus ik dacht, toen ik dit zag staan, dit ziet er eigenlijk best wel goed uit. Ik zie ook dat er een iPad op zit. Ik heb een iPad. Dus ik denk dat je dit zelf in elkaar moet zetten. Het is een zwarte standaard. En de neklengte is 80 centimeter. En je kunt er een tablet van het gewicht tot 600 gram op doen. Nou, volgens mij is die van mij is absoluut niet zwaar. Dus dat is deze. En ik zal hem eventjes uit het doosje halen, zodat jullie ook even kunnen zien hoe dat er dan uitziet. Dit is de klem voor het tablet. Die kun je ook nog uittrekken. Nou, die van mij die gaat er zeker tussen passen. Dit gedeelte draai je op deze flexibele stang. Die ik nu eventjes zo 1, 2, 3 niet los krijg. Ik denk dat je dit moet draaien misschien. Ik heb echt werkelijk waar geen idee. En dan kun je hem dus zo om een tafel klemmen. Dus misschien ook heel erg ideaal als je buiten bijvoorbeeld televisie wil kijken. Oh ja, als ik dit opendraai gaat de klem open. En dan kun je hem dus op een tafel klemmen. Of misschien op een nachtkastje, weet ik veel. En dan kun je dus gewoon televisie kijken. Of een spelletje doen, weet ik veel, wat je erop wilt doen. Doordat je een standaard krijgt. Zo ziet het er dus uit. Ik krijg hem nu eventjes niet zo snel uitgewikkeld. Maar het is best wel flexibel. Dus op zich, je moet hem gewoon zo draaien. En dan heb je dus een tablet standaard waar je televisie op kunt kijken. Wat mij heel erg handig lijkt. Dus ik ben eigenlijk best wel blij met dit item. Ik moet wel eventjes, ik zal eventjes er ook een beschrijving bij, zie ik hier. Volgens mij past je telefoon er ook nog op zelfs, wat ik zo zie. Het lijkt me stuk. Volgens mij past mijn telefoontje tussen. Even kijken hoor. Oh, kan ook nog. Telefoon past hier ook nog tussen. Kijk. Dus dat is ook nog wel fijn. Maar hoe doe je dat dan met de tablet? Oh, dan moet je de tablet moet je dan zo zeggen. Dat is logisch. Dus nou, ik ben heel benieuwd of dat dit item wat gaat zijn. Het leek mij super handig. Dus ja, deze tablet standaard. Dan kocht ik WC Eend Fresh Strips. En dit zijn van die stripjes die je in je wc kunt plakken. Dit zijn, even kijken, lijmgeur is dit. En dit voorkomt kalkaanslag waarin bacteriën kunnen groeien. Ik hou gewoon van een fris toilet. Ik heb ook altijd zo'n geurtje erin hangen. En ja, ik vind het gewoon heel erg fijn om ja, een frisse wc te hebben. Er zitten 3 strips in. Dus ik dacht, nou, gewoon eens eventjes om te proberen. Lijkt me dit best wel handig. Even kijken of er ook bij staat hoe lang dit meegaat. Dat staat er niet op, maar ja, ik ben wel benieuwd of dat dit wat doet. Voorkomt kalkaanslag waarin bacteriën kunnen groeien, reinigend schuim, langdurig glans in het toiletpot, continu frisse geur. Oh, het werkt tot 4 weken lang. De Fresh Strips formule vormt met elke spoelbeurt een beschermd schild aan de binnenkant van de toiletpot en helpt zo kalkaanslag te voorkomen. Ik ben heel benieuwd, ik ga dit testen. En dan kocht ik nog iets wat ik best wel handig vond. En dat is een afvalbakverfrisser. Mijn afvalbak die ruikt best wel, ja, dat is logisch, weet je, je doet de vuilnis in. Maar ik hou altijd van een frisse afwasbak. En dit is dus ook iets wat je in je bak kunt plakken, denk ik. Het is met oceangeur. Maakt de deksel aan de binnenzijde van de afvalbak vrij van vuil en vetresten. Verwijdert aluminiumfolie van het geur en brem. Bevestig de verfrisser in de afvalbak. Voor navullingen kunt u de houder met 1 draai losdraaien. Draai los en vastdraaien.
Oké. Nou, ik ben wel benieuwd of dat in mijn afvalbak gaat verfrissen. En je plakt dus aan de binnenkant van de deksel. Dus we gaan het zien of dat dit wat is. Dan heb ik nog een item wat ik eigenlijk standaard meeneem. En dat is de shampoo. De Dove Intense Repair Shampoo. En normaal haal ik ook altijd de conditioner ervan. Die zag ik nu helaas niet staan. Ik dacht, nou neem ik hier van de shampoo mee. Dan haal ik de conditioner wel weer eventjes bij de drogist. Maar dit geldt altijd best wel veel geld. Dus ik dacht gewoon weer eventjes een shampoo. Dan heb ik die ook weer in ieder geval in huis. En ja, gewoon fijn om dat een voorraadje daarvan te hebben. Vind ik persoonlijk altijd. Dan kocht ik iets voor mijn katten. En dat zijn nieuwe eetbakjes. En ik kocht er uiteraard 3. Ik heb 3 katten. De vorige keer dat ik deze zag, hadden ze alleen maar deze 2 kleurtjes. En uiteraard wilde ik er ook een roze bij hebben. Dus ik heb een roze bakje. Volgens mij komt hij minder roze over op beeld. Maar hij is echt heel leuk roze. Ze hadden hier trouwens genoeg van liggen. Dus ik dacht, zal ik 3 roze nemen. Maar ik heb toch besloten om 3 verschillende kleurtjes te halen. Dan heb ik een blauwe. En nog een mintgroen. Ik denk dat dit... Oh, deze is al kapot. Oh, chips. Moet ik even vragen of iemand deze voor mij wil ruilen. Want deze is dus kapot. Dat was niet helemaal de bedoeling. Daar heb ik dus niet op gelet. Hij is dus kapot. Dus dat is een beetje jammer. Die kan ik dan nog niet gebruiken. Dus daar moet ik eventjes mee terug. Maar, nou ja, goed. Een mintgroene dus in ieder geval. En dan ging ik langs de make-up afdeling, want ze hadden allerlei nieuwe make-up producten bij de Action. En de vorige keer dat ik bij de Action was, hadden ze eigenlijk nog helemaal niks. En dit keer kwam ik van alles tegen en ik heb best wel wat ingeslagen. Want ja, je houdt van make-up of je houdt er niet van. En nou ja, ik hou ervan. Allereerst kwam ik van het merk Miki een oogschaduwpalet tegen met Natural Filtration 602. Dat is dit oogschaduwpalet. Ik zal hem er ook even uithalen. Hij ziet er echt heel erg leuk uit, moet ik zeggen. Bertrand's. En achterop staan ook de kleuren vermeld. En dat palet ziet er zo uit. Super leuk. Dus daar was ik ook wel heel erg blij mee dat ik deze tegenkwam. Deze had ik trouwens nog niet gezien dat ze die ook nieuw hadden. Maar ja, het ziet er gewoon super tof uit. Dan kocht ik een Metal Detector Lacquer Plus Glitter. Voor een metallic look all day, every day. En ik heb de Ice Frost van Miki. En liplakker met een glitter set. Dus hier kun je mee glitterlippen creëren. Ik weet niet of het heel erg leuk is. Maar het leek me gewoon leuk om dit gewoon eens te testen. Misschien dat het wel ja, heel erg tof gaat zijn. Dus het is 2-in-1 product. Dus ik dacht, nou, we gaan het gewoon proberen. Dan heb ik van Max & More een foundation gekocht. Ik heb hem in 122 Natural Beige. Het is de allereerste keer dat ik foundation tegenkom bij Action. Dit is een matte foundation. En ja, ik was eigenlijk heel erg benieuwd of dat dit wat zou zijn. Dus die heb ik ook gelijk even meegenomen, omdat ik hier heel erg benieuwd naar was. Dan heb ik van Max & More nog een oogschaduw quattro paletje. En dat is deze. Ik heb hem in de 605 Smoky Story. Ze hadden niet heel veel keuze, maar deze vond ik er het leukste uitzien. Die zal ik ook eventjes eruit halen om te laten zien. Het paletje ziet er zo uit met 4 quattro kleurtjes waar je ook wel een leuke look mee kan maken. En ik was gewoon heel erg benieuwd. Ik vond het heel erg leuk dat Action nu weer heel erg veel nieuwe make-up had. Want dat is best wel weer een tijdje geleden. Gelijk weer even netjes opbergen. Krijg je dat natuurlijk nooit meer zo goed terug als dat je net had. En dat is dus dit paletje. Dan kocht ik ook een compact powder. En ik heb deze in de 152 Dessert Beige. En dat is ook een matterende compact poeder. Ik zal het ook eventjes eruit halen. Als het een beetje op een normale manier kan tenminste. Oh, hij zit wel heel erg vast jongens. Oh, dat is deze. Ik vind de doosjes daarvan ook wel vooruit gegaan trouwens, moet ik zeggen. Als je nou ook nog open wil, is het helemaal top.
Dus dit kleurtje. Ze hadden geen lichtere kleur, dus ik dacht, nou, ik ga gewoon voor deze kleur. Dus, ja. Die. Dan heb ik van Max & More True Your Concealing Palette. En dat is een palette met allerlei kleurtjes concealer. Achterop staat ook nog even uitgelegd waar welke kleur voor dient. Dus het leek me ook wel heel erg leuk om te testen, omdat ik dit ook nog nooit had gezien bij de Action. Dan heb ik een waterproof mascara. Ik was hier toch wel heel erg benieuwd naar. Ik ben over het algemeen niet heel erg gecharmeerd van de mascara's van de Action. Maar ik dacht, nou, ik ben toch wel benieuwd of dat dit wat anders gaat zijn. Hij heeft ook een andere verpakking, een tubetje. Dus leek me ook wel leuk. Dan heb ik ook lipgloss gekocht van Max & More. In de 360 Hot Pink en de 368 Peachy Peach. Dat zijn deze. Ik vind het gewoon leuk om te gaan testen. Dan ook nog twee lipbalms. En is de Tiger Lily en de Voluptueus. Deze kleurtjes. Dan ook nog lipstift kleurtjes. De Sweet Punch en de Rodeo Rose. Het zijn wat roosachtige kleurtjes. Er staat ook duidelijk bij welke kleur wat is. Dus dat leek mij ook wel leuk om te gaan proberen. Dan heb ik nog een mascara. En dat is de Lash Extension mascara. Dat is deze. Ziet er ook wel heel tof uit. Gewoon meer om gewoon eens te proberen van is de make-up verbeterd. Dan heb ik ook nog een blush. En dat is de Pink Scent. Deze blush powder. Ik laat de doosjes nu maar even dicht zitten, want ik krijg het bijna niet meer terug. Maar hier komen sowieso nog reviews van op mijn blog. Dus als je daar benieuwd naar bent, kun je er altijd even naar kijken. Het is een setting blush. Dan heb ik ook een gel polish topcoat. Oh, deze is zonder IV-lamp. Ze hebben natuurlijk van die gel nagellak. En daar hadden ze eigenlijk nooit een topcoat bij, wel een basecoat. Maar deze is dus zonder lamp. Dus ik was wel benieuwd of dat dit ook wat zou zijn. Tegenwoordig werkt heel veel van die producten zonder lamp. Dus ik dacht, nou ja, misschien is dat ook wel leuk. Dan heb ik nog een make-up palette. Dat is deze, maar deze zit nog dicht. Dus ik kan jullie niet laten zien hoe en wat. Maar hier zit ook schaduw, highlighter en balm en blush in. Zag er ook wel heel tof uit. Maar ook hiervan komt gewoon nog een review online. Volgens mij kun je hem zo zeg maar openklappen. Dus het ziet er ook wel heel erg. Ik vond de verpakking gewoon heel erg leuk uitzien. Ik had dit eigenlijk nog nooit gezien bij de Action. En het allerlaatste make-up product. Dat is een lipset van Miki. Dat is deze. En hier zit een. Even kijken hoor. Wat zit dit? Wat zit erin? Een lippotlood, een lipstick, een lipgloss en een lipbalm. Deze hebben dan allemaal matchende kleuren. Dus het zag wel heel erg leuk uit. Dus ik dacht, nou, leuk om te proberen. Het is ook gewoon al heel erg leuk om iemand cadeau te doen, vind ik. Omdat het heel erg leuk verpakt is. Dus dat was het laatste make-up product. Dan was ik eigenlijk op zoek naar zuignapjes voor mijn afwasborstel. Die hadden ze helaas niet. Dus ik heb nu ja, haakjes gekocht voor mijn afwasborstel om op te hangen. Dus ik hoop dat dat ook werkt. Mocht het niet werken, ja, weet je, het was niet zo heel erg duur. Maar ik dacht, nou, dan kan ik dat in ieder geval proberen. Mijn afwasborstel ligt nu steeds op mijn aanrecht. En dat vond ik niet zo heel erg fijn. Dus ik dacht, nou, ik ga gewoon die haakjes proberen. Misschien werkt het, misschien niet. Ik ga het wel meemaken. En dan kocht ik nog een shopper, want ik was uiteraard weer een tas vergeten. En dat is deze zomerse shopper. Dan waren dit alweer alle spulletjes die ik kocht bij de Action. Ja, ik ben er weer heel erg blij mee. Ik vind het leuk dat ik het ook weer kan gaan gebruiken. Ik baal wel een beetje van het bakje. Maar goed, dat komt wel goed. Die ga ik gewoon even ruilen. En dan krijg ik daar wel weer een nieuwe voor. Anders ja, geld terug. Ik vind het echt ja, stom dat ik het niet heb gezien. Maar ja, dat gebeurt gewoon heel snel met plastic.
Ik ben eigenlijk wel benieuwd welk item jullie het leukst vonden. Ik ben ook heel erg blij met alle make-upjes die ik nu heb kunnen kopen. Omdat ik daar al zo benieuwd naar was. En dan kan ik die ook lekker gaan testen. Voor nu wil ik je weer heel erg bedanken voor het kijken. Mocht je nou nieuw zijn op mijn kanaal, kun je even gratis abonneren als je op de hoogte wilt blijven van mijn nieuwste video's. Als je ook even op het belletje drukt, krijg je een melding zodra een nieuwe video online komt. Vond je deze video nou leuk? Doe dan zeker even een duimpje omhoog. En dan hoop ik je bij de volgende video weer te zien. Doeg!